Het scheelde maar een beetje of de merk hier er net meer west. Goed 10 jaar wie de animo helemaal voort, maar nog maar 15 hinders van de handel. Het gongslachter Klaas Kamminga en de 83-jarige koopman en knienevakker Ritske Hofstede, die nog altijd voorzitter is van de merk, bot on het het. Het ben deugen niet. En dus griepen ze in. Klaar en ik blijven together hoor. En toen kregen we een brief van de gemeente dat de spul opheven werden zo. Toen ben we erheen geweest. Hebben we op de tafel zitten. En dan gaan we goed uitleggen. En het is al lukt. Het gaat nou weer goed. Door de inzet van Hofstede en zijn merkcomité binnen er maar liefst 162 hinders en ponies voor de handel ommelden. Een naai-oorlogsrecord dat de nieuwe generatie maar verder kent. Maar Hofstede wil zelf ik nog net ophouden. Ik ben 83 hier, ik ga langs het dingetje wel weg. Maar ik ben gelukkig nog zoen. Ik maak graag aan, ik heb mijn hele leven in. En ik had dit vak maar wel vroeger roken en drinken ook net. Dus ik moet me zeggen, ik hoop ook een beetje bibel mee, het beleven mee en wat gezondheid. Maar die mensen die ik nog om me heen heb, ben jonge mensen, die ben weer van goed 60 en Berend en een volle jonger. Die gaan het laatste de bieker. Nou, het rent aan het trein. Die ben ik tevreden, hè? 1 euro. Ja.